Ja, ik niet. Ja, nee, ik heb je ook niet. Is goed, hè? Klinkt hard hier, jongen. Zo! Wie is het? Oh! Ja, die was goed, die was goed. Nog een beetje doen. Ja, maar kijk even in de tas dan. Hier. Zoek even uit. Klinkt hard, hoor. Ja, even achter Hier allemaal. Twee tegelijk hem niet. Ja, wat is zo'n rode dit? Een rode, die is ook hard hier. Ja, ga je het doen, hè? Oh, wacht even. Twee in doekje of niet? Even, ja, kijk. Pak er Wat twee is in dit doekje. voor kutzooi? Dikke vlinders. Ja. Met Achie Arabi. En vuurvent natuurlijk. Huppakee, gas erop. Tuurlijk. Even kijken hoor. Staat in het licht weer. Doe je 1 of 2 gelijk? Ah, 2 natuurlijk. Schijt af. Hup, afgesteld. Tuurlijk. Zo. Oh. Oh. Of niet? Later. Een tyfus.